Takom weekend dan stiet de Bonifatiuskapel in Dokkum in het teken van de coronacinema. We waren wat teleurgesteld dat ons programma niet meer afgedraaid kon worden in maart, april en mei. En toen in de Bonifatiuskapel, dit is natuurlijk een prachtige ruimte, toen kwamen ook de mensen die dit beheren met het idee van, goh, kunnen we dit niet samen doen? Dus een prachtige mooie open ruimte. Nou, daar zijn we over na gaan denken. En wij hadden natuurlijk eigenlijk nog wat films te gaan. En ja, zo is eigenlijk het idee gekomen. Ze hadden een paar testjes die met een beamer. Maar ja, de luchtval die de kapel binnenkomt is een beamer, ja, is net haalbaar. En ja, dan is het enige alternatief om het wel goed te doen is een ledscherm. Een ledscherm is in die zin oors als projectie. Want ja, het scherm jouwt van hemzelf, jouwt licht. Ben al je liedste ledjes en die zwaar je dat is een groot beeld krijg je kist. We draaien 3 films. Op vrijdagavond Bonifatius de Musical. Dat is een verfilming van de musical die hier toen heeft gedraaid met ongelooflijk succes. Dan hebben we op zaterdagmiddag een kinderfilm. En dan wil je natuurlijk graag dat ik de titel geef, maar dat mag ik niet doen in verband met onze vergunning. Maar het is in elk geval een hele leuke kinderfilm met een dokter in de hoofdrol en heel veel dieren en heel veel effecten. Dus als ik dat zeg, dokter en dieren, weten veel mensen al wel welke film het is. Een film uit 2020. En 's avonds, op zaterdagavond om 8 uur, dan draaien we een hele leuke film, een hartverwarmende feel-good film. Een soort roadmovie door het zuiden van Amerika met folkmuziek en met veel plezier. Een film ja, eigenlijk voor iedereen, voor alle leeftijden. Dezelfde sfeer en kwaliteit als in de bioscoop is in een kapel net haalbaar. Het is natuurlijk een hele andere sfeer hier. In de bioscoop zit in een donkere zaal. Nou, dat is hier net te doen. En in de bioscoop zorgt echt naar een groot scherm voor in vanuit een donkere zaal. Dus ja, de belevenis vanuit de bioscoop is het net. Het is maar wel een hele mooie belevenis zal die worden. De gemeente Noord-Eerst-Friesland is blij met het initiatief. Zij zien ook dat het belangrijk is voor de mensen van Dokkum, van Noordoost-Friesland, maar ook voor toeristen om dingen te organiseren. En dat is best wel lastig in deze tijd. Dus ze waren heel erg positief en hebben alle medewerking gegeven om hier gewoon een succes van te maken. Dus echt fantastisch.